Ik heb begrepen dat dit de eerste keer is dat jullie echt op pad gaan. Dat jullie echt de deuren langs gaan en ook echt met inwoners gaan praten om hen bewust te maken van het is heel veilig in Onne, maar je moet wel alert zijn. Want dat is volgens mij waar het over gaat vanavond. Dus oriënteer je goed. Doe de leuke dingen. Ga er ook echt van genieten, want het is fantastisch om met mensen te werken. Dat zul je zeker ervaren. Heel veel succes vanavond. En absolute veiligheid, ja, kun je wel krijgen, maar dat is alleen maar in bepaalde situaties. In dit geval, zei Eisenhower, in de gevangenis. Waarom? Dat wordt volledig voor je gezorgd. Je hebt geen enkel risico. Dus je hoeft nergens bang voor te zijn. Behalve dat je geen vrijheid hebt. Bij constatering, loop even netjes naar de voordeur toe, bel even aan, ga het gesprek aan voor. Wij zijn op verkenning in de buurt, we hebben geconstateerd dat, hou je dan ook naar de feiten. En we willen erop wijzen dat dat geen veilige situatie is. Maar het is u veilig in Onne, zul je dat vaak horen. Maar geef dan ook de boodschap door, ja, maar die veiligheid moet erin houden, dus let op uw eigen eigendom. Dat is eigenlijk de boodschap. Vanavond is er een DDO-optreden van de politie met studenten. U staat er als burgemeester bij van Onne. Wat is uw rol hierin? Nou, mijn rol is vooral om de jongeren enthousiast te maken voor wat ze vanavond gaan doen, hè, in dat donkere dagen offensief. Maar ze op pad gaan om inwoners, ja, om die alert te maken, zou ik bijna zeggen. Hè. Ze gaan langs, als er bijzondere situaties zijn, bellen ze aan en vragen ze ook aan inwoners. Hè. Misschien is de deur wel los of staat de fiets onafgesloten, om daar op te letten. En dat is denk ik heel belangrijk. Het is ook heel goed dat dat gebeurt. Want we hoeven in Onne helemaal niet bang te zijn. Want het is een hele veilige gemeente. En daar ben ik ook enorm blij mee. Maar moet u ook wel alert zijn. Hè, want een kans is zo gepakt door een inbreker. En dat willen we natuurlijk allemaal voorkomen. En dat kunnen inwoners zelf kunnen daar een belangrijke rol bij vervullen. Door inderdaad alert te zijn. Af te sluiten. Fiets dicht te doen. En op die wijze houden we het veilig voor elkaar, met elkaar. Waar controleren jullie nu vanavond op? Vooral op openstaande deuren die niet op slot zijn, van bijvoorbeeld auto's of fietsen die niet op slot staan. Gewoon preventief werk eigenlijk. Hoe laat je nou weten dat jullie bij een auto zijn geweest als die niet afgesloten was? Nou, dan gaan we gewoon langs de deuren en dan informeren we de mensen even over de auto. Deel je nog flyers uit? Ja, dat geeft gewoon informatie. Over als je bijvoorbeeld de avondje weg bent, dat je gewoon je lamp aan moet laten en deur op slot. Met informatie op de achterkant. Nou, we gaan eens kijken hoe het met de veiligheid in Onne staat gesteld. Lekker vol. Die ook. Die zit mooi vol. En dat van. Is die Volkswagen Up die daar staat van u? Ja. Ja, die is van slot. Die staat hier op slot. En we zijn hier preventief aan het werk tegen inbreken. Oh, verrek. Ja. Nou, helemaal goed. Dan wel, vecht altijd even. Ja. Had u ook een flyer gewild van preventief? Ja, nee, dat is prima. Goed. Ja, ik kom net van mijn werk af. Dus ja. Ik zal hem direct over slot doen dan. Nee, helemaal goed, want wij zijn hier preventief aan het werk. Ja, heel goed. Van de gemeente, dus. Ja. Ja, gewoon nou, top. Dank voor de tip. Graag gedaan. Hoe vindt u het nou dat u wordt geattendeerd omdat uw auto niet afgesloten is? Ja, goed natuurlijk. Ja, zo zie je maar. Ik kwam uit mijn werk een beetje haast en naar binnen toe. Dan is het goed dat er gepatrouilleerd wordt of dat er gecontroleerd wordt om te kijken of alles nog veilig is. Dus ik stel dat wel op prijs inderdaad. Had u nou vanavond nog gecontroleerd of de auto afgesloten was? Ja, dat doe ik altijd. Als ik de hond uitlaat, dan loop ik altijd even langs en dan pak ik altijd nog een keer aan het portier. Trouwens, de hond uitlaten op een laat tijdstip is altijd heel belangrijk. Dan kun je altijd nog kijken of er onraad is, hè? Ja, dat klopt. Ik moet eerlijk zeggen dat ik dat... Ik loop maar een heel kort rondje hier, s'avonds laat. Maar het is wel een tip, ja, inderdaad. Die tip geef ik in ieder geval mee. Nou, dan ga ik daar wat mee doen bij deze. Vanavond is het weer een avond van DDO, het donkere dagenoffensief. Blijft het alleen bij deze avond? Nee, er staan twee avonden gepland. Twee keer met 25 studenten van het Deltion College. En daarmee proberen we bewoners van Onne bewust te maken van de veiligheid die ze trachten te hebben.
En door dingen die wij constateren, hun te wijzen op dat deuren openstaan, autodeuren, ramen, ja, et cetera. En daar spreken mensen op aan. Gewoon een stukje bewustwording. En hoe valt dat bij de bewoners? De meeste die valt dat wel goed. Ze zijn wel een beetje overrompeld op het moment dat de mensen rondom de woning lopen. Maar ja, ik denk dat mensen het wel kunnen waarderen. Hoe, ja. hoe is het gesteld met het hang- en sluitwerk, vooral in de oudere wijken? Ja, dat laat af en toe wel wat te wensen over. Dan zeg je, we hebben vanavond 25 studenten van Deltion. Wat voor studie volgen die? Dus uniformen, beroepen doen die. Dus ja, dat kan de marechaussee zijn, beveiliging, politie. En vandaag is eigenlijk een eerste kennismaking met het aanspreken van mensen op, in het kader van veiligheid. Nou, dus ik mag een hoop enthousiasme verwachten bij deze muiters. Ja, daar ga ik wel vanuit inderdaad. En wat is jouw taak hierbij? Nou ja, mochten er toch mensen zijn die zoiets hebben van joh, ik begrijp het niet of ik heb nog wat extra vragen. Of ze verzeilen in een discussie, dan zijn wij ervoor om het daar met mensen over te hebben en daar uitleg aan te geven.